De gladheid speelt ook in uw regio patten. Net sinds stenen de per centimeter sneeuw die in Noordoost-Friesland vallen is het gladder dan dat je op het eerste echt denken zou. De gladheidsbestrijding is druk dwaande om de dieken, voor zo ver als mogelijk, veilig te houden. Heeft tijd om dus met harren mee te zien. We zijn ontstrooien en ontskouen. Vannacht ben we om 6 ongeveer, 4 uur ben we bellen. 6 gaan we strooien rondom, preventief. En nu leidt er wat sneeuw. Het is hier net zo vol. Even per centimeter en in het werk hoopt het zich een beetje op aan de kant van het dik. Dus we scoren de sneeuwbultjes een beetje aan de kant. Komt wat zo doorheen. Ja, en zo maakt ze een ronde. We zijn nu in Mensiesiel. Is het echt nodig? Nou, het scoren net. Dat valt dus een beetje over. Als het just in de rest van Nederland. Ja, zie wel wat op Facebook en Twitter wat er gebeurt. Ja, dan hebben we hier niks. Dan valt het hier heel best mee. Ja, we zijn op alles voorbereid. Ik kom dan, wie staat er vanuit Kolm. En er zijn dan 2 voertuigen die hun routes doen. Dat zijn de hoofdroutes. Dus dat is echt sneeuw en hier vrijmakers voor de hulpdiensten en voor de burgers. En mocht het wel heel extreem worden, dan kun je dan altijd nog misschien al je de binnendwarpjes, de binnenstretten ingaan. Maar daar staat er met 2 routes. Ja, en dan heb je nog de vestigingen in Damwoud en Dokkum en Ternat en Verwert, ja, die hele hoeken. Dus ja, die ben ik al heel los. Wie maakt het zo'n beetje sneeuw en hier is vrij. En dan zien we in de rest van de dag hoe het nog komt, wat er nog valt. En dan zal dat mooi worden. Ja, want dat sladiumstrooien, er zijn van auto's op het dik. Had het dan wel zin? Ja, nou ja, we hadden dus vannacht hebben we daar een laag zout op dienen. En we strooien dan echt nog wierd, nemen ze dat. Dan is het met pikkelwetter er doorheen, dus dat hecht het dan mooi op de ondergrond. En dan doet dat zijn werkbol. Maar ja, nu has dan de sneeuw erheen en als er weinig verkeer has, dan gebeurt er net zo heel vol. Het is echt nog op de sneeuw, dus ja, dan is er sowieso al weinig verkeer. Maar ja, wie doet serieus best wat, meer kan ik net doen. We lezen er nog werk, die scoort nog wat aan de kant. Hier iets filmlaagje bloot er dan nog op en daar doen we nog wat zo doorheen. En dan moet dat zien werk worden.